die Musik. Vajtas, djaltas, prap e njëjta përsëritet. Okay. Bis er aufhört. Immer das Gleiche. Links, Also wieder. das auch mit, also rechts, also das am Anfang, dann rechts, links, dann das in der Mitte und dann noch vorne, Philipp direkt rechts, links. Philipp een van. Kanten niet, de trek, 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 afloop, niet, de trek, kanten niet, de trek, stap. Nou, afronden en dan kan je niet zien. Persoonlijk, niet de trek, afloop, niet de trek, drinken. Hast du verstanden? Alles klar? Verstanden? Okay. Hoe zou het stappen noemen? Dus je doet het gewoon mal. Den dit Nordzyski. Oh, dat is gewoon mal. Ich tanze immer mit TikTok und Kopfhörer beim Zähneputzen. Port. Met TikTok, port. No, met TikTok is die in West. Ik zei, plus die Leute rond. Ich habe dieses Talaban-Lied. Er hat eine Talava. Er kon niet komen Talava. Met Talpot. Right. De trek, katten niet, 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 de trek, Is ik Körperspannung. de trek, katten niet, de trek, katten niet, de trek, katten niet, de trek, katten niet, trek, hallo,